Mijn naam is Patricia Kaarsenhout. Ik ben beeldend kunstenaar en de initiatiefnemer voor Guess Who's Coming to Dinner Too. Tot mijn ook wel grote verbazing en verrassing heeft het Frans Hals Museum het initiatief genomen, met Anne de Meester in de voorhoede, om de tafel aan te kopen. Ik vind het ook een eer dat het aangekocht wordt door eigenlijk de vier grote musea in Nederland. Het Stedelijk Museum, het Van Abbe Museum, het Centraal Museum en dus het Frans Hals Museum. Waar ik ongelooflijk blij mee ben. Niet zozeer voor mezelf, maar voor de vrouwen die een plek hebben aan de tafel. Want de geschiedenissen van deze vrouwen zijn over het algemeen niet prettig. Vrouwen zijn vaak door de onderdrukker op gewelddadige wijze op het leven gekomen. En om een heldenstatus te voorkomen zijn ze ook letterlijk erased, weggevaagd en in de vergetelheid geraakt. Dus ik vind het heel mooi dat de geschiedenis van deze vrouwen nu opgenomen wordt in het Nederlands curriculum en ook in het museale curriculum. Heel erg belangrijk. Ik ben ook erg blij met de opstelling in het Frans Hals Museum. Ook met informatie zoals die weergegeven is op de muur. Dat toch wel heel mooi. In kort, de verhalen zijn weergegeven van de vrouwen. En ik denk dat het erg belangrijk is om met elkaar te beseffen dat deze vrouwen heel erg belangrijk zijn geweest in de strijd voor vrijheid en voor gelijke rechten. En ik denk dat we daar allemaal, ongeacht onze achtergrond, baat bij hebben. Toen ik hoorde dat het Frans Hals Museum dit kunstwerk van Patricia Kaarsenhout samen met drie andere musea heeft aangekocht, was ik zeer verheugd. En waarom ik dat fantastisch vind, is eigenlijk omdat niet alleen de vrouw, maar ook de vrouw met kleur meer aandacht krijgt. Vrouwen moeten dubbel zo hard knokken om zichzelf op de kaart te zetten. En als je dan ook nog eens van kleur bent, dan is dat nog eens een keertje extra dubbel. Heel bijzonder werk. En daar mag Haarlem best trots op zijn. Ik denk dat het kunstwerk aangeeft dat als je in jezelf gelooft, ook alles waar kunt maken. En zeker als vrouw zijnde in deze periode. En ik vind het heel erg mooi dat je... het is een tafel. En het gesprekstof ligt op tafel. Dus het geeft heel veel gesprekken met elkaar. Ik heb begrepen dat het een kunstwerk is wat een toevoeging biedt op het kunstwerk van Judy Chicago. En die gedachte dat het kunstwerk een in beweging is, dat vind ik prachtig. Ook dat terwijl het hier in Haarlem staat, er nog steeds aan gewerkt wordt. Dus dat het een kunstwerk in verandering is. En die verschillende verhalen, de ene was misschien een boerin. Het een en ander een hele verzetstrijd of zo geleid. En de andere was de vrouw van een koning of iets, of een koningin. Nou, en dat is heel erg verschillend, maar dat laat wel zien en geeft wel inspiratie voor de generatie, voor de komende generaties. Dat is natuurlijk zo. Mensen zoeken automatisch naar herkenningspunten. En als iets meer gemixt is, voel je ook meer welkom en kan je meer dingen bereiken. Mij persoonlijk heeft het kunstwerk ook geraakt en het raakt mij ook in mijn werk. Het heeft mij mijn gedachten doen scherpen over een discussie die in mijn eigen organisatie speelt over hoe geven wij vorm aan diversiteit en inclusie. Dus in die zin ook goed te kijken naar mensen en hen een plek aan die tafel te geven. Leven in de brouwerij, hoe meer mensen, hoe meer vreugde. Dus het is dan ook extra mooi dat Frans Hals Museum, onze Haarlemse Frans Hals Museum, dit naar Haarlem heeft gehaald. Het idee voor het project is ontstaan in 2016, nadat ik een ander project heb gedaan over vergeten zwarte feministen. En toen heb ik een project gedaan, de Rebelse Trots. En besloten van, hey, kan ik dit niet groter maken? Want er zijn vast nog meer vrouwen, zwarte vrouwen en vrouwen van kleur die vergeten zijn. Ik stuitte dus op het werk van Judy Chicago. Een kunstwerk waar ik heel veel bewondering voor heb. En toen ik daar een beetje onderzoek naar ging doen, ja, vond ik het toch wel heel frappant dat zwarte vrouwen en vrouwen van kleur heel erg ondergeschikt waren. En dat eigenlijk de geschiedschrijving heel erg vanuit een westers dominant perspectief verteld werd. Dus ik besloot een tafel te maken, geïnspireerd op de tafel van Judy Chicago. En eigenlijk die verhalen toe te voegen die nog ontbraken aan de tafel. We hebben samengewerkt met vrouwen van verschillende nationaliteiten.
Dus die heb ik er ook heel actief bij betrokken, met het naaien van de tafelkleden. En het ging eigenlijk ook om met elkaar in contact komen, gesprekken met elkaar hebben. En door samen te borduren creëerde ik eigenlijk ook, zoals het in het Engels heel mooi heet, een communal body. Je wordt eigenlijk een eenheid doordat je samen met die stof bezig bent, doordat je samen met elkaar praat en elkaars verhalen kunt delen. En met de tafellopers ben ik vervolgens naar Senegal gevlogen. En daar heb ik aan vrouwen gevraagd of zij de tafellopers willen inborduren. En ook om ze financieel te ondersteunen. Maar ik voelde eigenlijk al, dit is nog niet af. Deze tafel, daar moet nog, moet nog meer mee gebeuren. En ben na gaan denken over, wat moet er nog op die tafel, wat hoort er nog bij? En ik wist al heel snel, daar moet wel nog eetgerei bij. Ik ben dus met Vrij Glas in Zaandam begonnen glazen voorwerpen te maken. Dus niet borden en glazen zoals we dat kennen vanuit een West-Europese traditie. Maar onderzoek gedaan naar voorchristelijke keramiek. En ook hoe het gebruikelijk was om in West-Afrika, maar ook in Zuid-Amerika te eten. En daar is eigenlijk de gewoonte dat je samen eet uit één bord en dat je samen drinkt uit een glas. En het heeft echt te maken met dat je ook weer vanuit een gemeenschap dingen deelt. En het individualisme zoals wij dat kennen, dat was in die tijd ongekend. Dat heb ik als uitgangspunt genomen voor de ontwerpen. Daarom zie je ook op de tafel meer tafellopers en minder glazen en schalen. Omdat het eigenlijk de bedoeling is dat de vrouwen eigenlijk samen eten en samen delen. Ik zet graag aan tafel Sifan Hassan, die denk ik voor velen van ons wel bekend is nu als topatleet. Omdat ik haar symbool vind staan voor vele andere vrouwen die zijn gekomen vanuit andere plekken in de wereld. Ik zet heel graag aan tafel Megaidi Pinas, gevlucht uit een oorlogsgebied, naar Nederland gekomen, heeft rechten gestudeerd, is advocaat geworden en zij is nu ondernemer en voorvechter van duurzame fashion. Dus echt een powervrouw. Wie wat mij betreft ook een plek aan deze tafel verdient, is Greta Thunberg. Zij vertegenwoordigt een hele jonge generatie die nog niet aan deze tafel vertegenwoordigd is. Ik zou heel graag aan tafel willen zetten Haya Maela. Zij is artistiek leider van Danshuis Haarlem. Zij vertaalt werk van kunstenaars in dans. En dat doet ze op een fantastische manier dat je denkt van ik stap het kunstwerk in. En ik zou heel graag Naomi Pieter aan tafel willen zetten. Omdat Naomi de aanjager is van antiracistisch activisme in Nederland en opkomt voor queer mensen van kleur. Ik zou graag Bibi Mental aan tafel willen neerzetten. Omdat ik haar bewonder na 15 behandelingen. Ondanks de strijd die ze heeft, is ze altijd maar doorgegaan. Ik zet aan tafel Maxi Linder, een krachtige vrouw uit Suriname. Zij is prostituee geweest, maar niet zonder reden. Zij heeft de meeste van haar opbrengsten heeft ze gebruikt om kansarme mensen in Suriname te steunen.